Dat is wat het is. Nee, maar je opent je hele ziel en zaligheid. Nee, maar ja. Ali, wat denk jij? Je bent naakt en je opent je. Dat is Waylon. Voor welke look ga je? Ik ga vandaag Ik ga funky. Ik vind online altijd zo kut. Ik vind het free lighting. Dat is echt wat ik haat online. Ik ga Bassie, denk ik. Oh, leuk. Staat je vast goed. Albert Verlinde. Spannend. Echt niet normaal. Je hebt echt zo gemeen. Ze weten straks alles van je. Ja, ik ben benieuwd wat hij allemaal gaat vragen. Ja, of je liefde. Maar dus... Ja, jij was echt een lul geweest als jij dat had gedaan, joh. Wat zou jij dan doen als ik dat bij jou zou doen, zo? Een hele andere foto geworden. Een hele andere foto geworden, kan ik je vertellen. Noem drie nummers van Ali. Rampeneren. Dat laatste liedje van jou. Je moest huilen. Ik neem je mee. nee, die is van Geert. Zien we Zuid. Nee, ook niet. Het land van. Nee, ook niet. Allemaal niet. Deze mag Zooming TV. Zooming. Mami on your basis. Ja, wat gebeurt er? Ik ben gewoon heel erg trots. Ja. Weet je, ik zie het gewoon gebeuren bij hem. Ze gaat er staan en dan gebeurt dat liedje en dan ik zie dat gewoon gebeuren. En dan sta je daar zo dichtbij. Ik ben ook niet van steen. Schön. Ik vind het nog mooi dat me dat kan verrassen. Dat het me kan gebeuren. Dat ik dit kan voelen voor hetgeen waar ik zoveel van hou. En dit is waar we zoveel van houden. En als iemand het zo te gek kan, dan kun je toch alleen maar dan ja. Dress yourself in words unspoken. Live your life with arms wide open. The rest is still unwritten. I break tradition. Sometimes my tries outside the line. I've been conditioned. Pleun was een duveltje uit een doosje. Want nou ja, we waren niet de meest logische combinatie vanaf het begin. En heel veel mensen hadden toch verwacht dat ik met andere zangers, zangeressen door zou gaan. En Pleun had het iedere keer weer bij het juiste eind. En ja, overtuigde gewoon. En hier staan we dan. Omdat Pleun geweldig is. Ja, ik kan niet anders zeggen. Wij hebben mensen nodig die puurheid hebben. Die nog echt zijn. Hij is wat dat betreft een purist. En ik hou daarvan. Ik ga er wel voor zorgen dat zij nog vaker te zien is, ja. Ja, daar kunnen jullie allemaal op rekenen. Heb je rijbewijs? Nee. Je hebt geen rijbewijs? Weet je wat? Weet je, deze is spontaan. Dan krijg je van mij bij deze je rijbewijs. Oh. Ja. Ik ben nog 18. Ik moet ook nog een beetje leren en kijken wat ik wil en wie ik ben. En dat traject gaan we nou in. Nou, dit is wie je bent. Ja. Jij bent Pleun. Jij bent de winnares. In ieder geval van de Voice. Ah, my God. Somebody.
gefeliciteerd. De winnaar van The Voice of Holland 2017. Het was een trotse plek.